Amita Rosana Klepper, Hospital Sempertay. Eu comecei como proefkracht, dus me hasi para 2 anos. Depois me vira vast na ano 2001 como afdeling assistent. Dus ik ben in functie de voedingassistent en ik ben in functie de medisch secretaris de afdeling A2. Ik follow-up diariamente com diferentes departamentos do hospital, tocante de onderzoek naar hoe patiënten hasi para DA. Ik ben een dokter en zuster en uitslagen in het laboratorium, oren te afwijken. Ik heb patiënten bij kaas, met hasi na afspraken en regelen een vervoer pana. Met hasi bestelling de infuus en também magazijn op het rente, também met hasi bestelling pana. Met gusta met trabalho, lukt met hasi ele com hopi amor para patiënten, cultura zijn, met een hopi bom samenwerking com mijn collega's, seguro. Ja, die mensen ora patiënten bira bom com bij kaas, botawana com smile en doet bisa wawa hasi hopi panang, pasan para make pa bay ng kaas com a família nang. Nou, de verdade, is het echt een surprise, mijn onverwachte mes. Ik quero bisa danke seguro na minha família, para não estar presente, danke na gente, meu team, que echt, assim, é aqui possível, e seguro na minha ex-door manager, Malus Pancauan. Hey, er hoort natuurlijk een diploma bij. Dit is het beste diploma dat je in je leven kunt krijgen. En hang hem op boven je bed. Of zometeen hier ergens op kantoor. En natuurlijk hoort er ook iets lekkers en iets leuks bij. Dus je hebt hier een hele mooie bon aan het eten te gaan. Met degene die je lief hebt. Of andere mensen die je gewoon leuk vindt om mee te nemen. En een mooie bon om wat leuks voor jezelf te doen. Roxana para nós significa mais hobby mesmo, então é um hobby importante. Sem Roxana nos não trair para piso, merecidamente e merece empregado de Luna de Marte.